Het gaat om zo'n 400 bunder groen. Dat aansen veroordeeld in kwelderlaan. Dat mat, omdat er in het verliezen afspraken maken binnen tussen de landen die het grensje aan de Waadzee. Duitsland, Denemarken en Nederland die hebben in de 90 jaren al besloten dat er in de Waadzee uit de kwaliteit van het gebied goed behartigd worden, dat er wat meer kwelder komen moet. We hebben over de oude eeuwen hebben wij te volle van het kwelderareaal afsnoept. En om de kwaliteit van de Waadzee, om het hele systeem in de water te houden, moet er meer kwelder komen. Nu is het gebied nog een vrijplak voor de greidevogel. Dat is aansen oer om greidevogels net van zout wetter houden. Dat is spietig, vindt ik het Frieske Geer. Die dekt nu het had oer de greidevogels. Ja, we hebben die greidevogel heel in het vaandel. Alleen in dit gebied daar is er al heel lang de keuze maken om er kwelder van te maken. En dan is het aan de ene kant een hele harde keuze dat je soms dingen doen moet die de greidevogels net zo goed passen. Hoewel trouwens op kwelders ook wel greidevogels breeden kennen. Maar aan de andere kant beziek je weer het zodanig te ontwerpen dat er van greidevogels plak blijft. De pachters binnen poer. Ze joggen de plannen per vast net zitten. Met name omdat haar bedrijfsviering in Greven verhoorde zal. Wij gebruiken dat gewoon voor de bedrijfsviering. Wij kunnen hier strandplaatsen nog en wij kunnen nog fretten halen en dat het kwelder wordt. En je kan je naar Jongveehennen, dat zijn we thuis. Wordt wel heten later helemaal die gozen, maar het kan nog wel en dat kwelder wordt weer dat onmogelijk, wordt dat zeer behind. Maar ik zei haar nooit over de greidevogels in het gebied. Het is een greidevogel gebied. Ik bedoel maar, het is hier al laat. Ik bedoel maar, de greidevogels hebben hier en komen de piekjes om hier om groot te worden. Wij snappen dat het eigenlijk maar de boeren verstaan. De pachtcontracten erin aansen daar. Het Frieske Geer had dan de handen vrij. Ze zijn dan ook duidelijk hoe de toekomst van het Noorderleeg. Dit wordt een kwelder en net alleen omdat wij dat zo graag willen, maar omdat het al jaren de bedoeling geweest is.